Ik kwam uit die richting op mijn scooter. Ik reed hier, hoorde het geluid van ijzerdraad. Daar werd ik door aan het slingeren gebracht. En op dat stukje lag een betonnen paal waardoor ik over de kop ben gegaan. Het nije jier hier een minne start voor de burgemeester Jolanda Tegenbos. Voordat ze het wist vleeg ze de kop met haar snorscooter. Alleen nog troch rappe stuwbewegings en een dik pak kleen is het bij skrammen en kniezingsbleun. Maar dat hier ik heel oors kennen. Ze had er geen twijfel over dat de ijzertrieën en de balken mooi opzet zijn op het fietspaad der lijn binnen. Zeker als ik het nu terugzie, dat is gewoon zo neergelegd dat het bewust is geweest. Dus ja, ze moeten gewoon geweten hebben dat ze hier iemand gewoon gruwelijk mee kunnen verwonden. Ja, en daardoor besef je nog meer hoeveel geluk je hebt gehad. Dus ik hoop echt dat er iemand gevonden wordt. Thuis bij de scooter is goed te zien dat Jolanda een aardige klapmaker had. Hier is die voornamelijk afgeschaafd. Hij heeft geen standaard meer, die is er onderuit geslagen. Die lamp, ja, waar die is, geen flauw idee. Die heb ik ook niet helemaal meer. Nee, en er zitten hier wat krassen aan de bovenkant. Op de spiegel. Nee, en als je naar het wiel kijkt en hoe het stuur staat, dat is gewoon heel, die as is gewoon ontzet. Er is ontnota een goede tip binnenkwam bij de politie. De hoop is dat meer mensen haar melden maar informatie. Er is ontnota nog nimmer aanhouden.